Wil je eindelijk Nederlandse gesprekken beter begrijpen? In deze video krijg je 10 korte Nederlandse dialogen die je meteen kunt nazeggen. Zet de ondertitels aan en oefen hardop mee. Zo train je je oor en je uitspraak tegelijk. In de supermarkt. Heb je vandaag een tas nodig of heb je je eigen tas mee? Ik heb mijn stoffen tas meegenomen. Dank je. Kun je me zeggen waar de vegan producten staan? Helemaal achter, naast het koelvak met vleesvervangers. Weet je of hier een self-checkout kassa is? Ja, direct rechts bij de uitgang. Heb je gezien of fruit vandaag in de aanbieding is? Ja, de aardbeien zijn goedkoper. Waar vind ik eigenlijk de aanbiedingen? Meteen bij de ingang op de grote tafel. Heb je genoeg kleingeld voor het winkelwagentje? Vandaag wel, ik heb €1 mee. Kan ik hier ook contactloos betalen? Ja, gewoon kaart erop leggen. Weet je waar de glutenvrije producten staan? Naast de bioproducten in gang 3. Marcus, waar is het brood met zaden? Helemaal onderin bij de bakafdeling. Welke melk neem jij? Mager of vol? Ik neem vandaag de magere. Waar kan ik gesneden kaas krijgen? Bij de versafdeling rechts achterin. Hoeveel tomaten moeten we kopen? Misschien 4 stuks, dat is genoeg. Waar vind ik de grote flessen water? Bij de drankkratten in de laatste gang. Weet je of je hier statiegeld kunt inleveren? Ja, de automaat staat bij de ingang. Hebben we nog iets nodig voor het ontbijt? Misschien yoghurt en havervlokken. Waar is het schap met verzorgingsartikelen? Links naast de allesreiniger. Welke zeep vind jij het lekkerst ruiken? Die met lavendelgeur. Waar is haverdrank? Bij de vegan dranken. Ik kan de paprika niet vinden. Kun jij helpen? Ja, recht voor je, helemaal links in het schap. Weet je hoe laat het is? We hebben nog een afspraak. Het is pas 4 uur. We hebben genoeg tijd. Waar staan eigenlijk de bakspullen? Naast de bloem en de suiker. Welke pasta zou jij vandaag kopen? Penne, die past bij elke saus. Waar vind ik de winkelmandjes? Direct rechts bij de ingang. Zijn de prijzen vandaag hoger dan anders? Ja, sommige dingen zijn duurder geworden. Waar staan eigenlijk de schoonmaakmiddelen? In de huishoudgang bij de sponsjes. Heb je zin om iets nieuws te proberen? Ja, misschien een nieuwe soort pasta. Waar lever je de kortingsbonnen in? Gewoon bij de kassa erbovenop leggen. Marcus, heb je nu alles gevonden? Ja, we kunnen betalen en terug naar de auto. In het café. Marcus, wil je hier zitten of buiten? Laten we buiten zitten. Het weer is mooi. Zal ik een tafel reserveren? Nee, ik denk dat we zo wel plek vinden. Weet je of we aan de bar moeten bestellen? Ja, je bestelt vooraan en gaat dan zitten. Wat wil je drinken? Ik neem een cappuccino. Wil je de koffie groot of klein? Een grote graag. Ik heb cafeïne nodig. Weet je of ze lactosevrije melk hebben? Ja, ze hebben haver- en sojamelk. Wil je iets eten? Ja, misschien een croissant. Zal ik een chocoladecroissant meenemen? Nee, dank je. Een gewone is genoeg. Weet je of ze hier warm eten hebben? Alleen kleine snacks, geen grote gerechten. Heb je een menukaart nodig? Nee, ik ken het café al. Weet je wat een cappuccino hier kost? Ik denk rond de €3. Wil je suiker in de koffie? Ja, 1 lepel graag. Wil je hier drinken of meenemen? Hier, ik heb tijd. Heb je al gekozen welke taart je wilt? Ja, ik neem de appeltaart. Weet je of de taart vandaag vers is? Ja, die wordt elke ochtend gebakken. Zal ik voor ons beiden bestellen? Ja, dat zou fijn zijn. Wil je er water bij? Ja, een klein plat water. Weet je of je hier met PIN kunt betalen? Ja, pinnen kan. Wil je liever bij het raam zitten? Nee, buiten vind ik het leuker. Hoe lang wil je blijven? Ongeveer 1 uur. Wil je later nog een tweede koffie? Ik zie wel hoe moe ik ben.
Weet je of ze hier wifi hebben? Ja, het wachtwoord staat op de kaart. Zal ik een servet voor je halen? Ja, graag, dat is lief. Wil je de rekening samen of apart? Samen, ik trakteer. Wil je fooi geven? Ja, €1 extra. Wil je je koffie heet of lauwwarm? Heet, alsjeblieft. Hoe smaakt de taart? Heel goed, hij is echt vers. Zullen we nog iets bestellen? Nee, ik denk dat dit genoeg is. Ben je klaar om te gaan? Ja, laten we langzaam vertrekken. In de apotheek. Marcus, weet je of ik hier zonder recept iets tegen hoofdpijn kan krijgen? Ja, je kunt vrij verkrijgbare tabletten kopen. Welke tabletten zou je aanraden? Ik neem meestal ibuprofen. Weet je of dat goed is voor de maag? Ja, maar neem het na het eten. Waar vind ik neusspray? Voorin het schap bij de verkoudheidsproducten. Heb ik voor neusspray een recept nodig? Voor de meesten niet. Weet je of hier keelpastilles zijn? Ja, direct naast de hoestsiroop. Welke soort helpt het best? Die met honing en kruiden. Waar vind ik iets voor droge huid? Achteraan links bij Cosmeticirca. Welke crème zou jij nemen? Die met Ureum, die helpt goed. Weet je waar koortsverlagende middelen staan? Naast de pijnstillers. Moet ik aan de apotheker zeggen hoe oud ik ben? Ja, soms is dat belangrijk. Kan ik hier ook iets tegen allergie kopen? Ja, anti-allergietabletten liggen vooraan. Welke allergietabletten neem jij? Cetirizine werkt goed bij mij. Weet je of ze hier homeopathische middelen hebben? Ja, een kleine keuze rechts in het schap. Waar staan desinfectiemiddelen? Direct naast de pleisters. Welke pleisters zijn goed voor kleine snijwonden? De waterdichte. Waar vind ik vitaminepreparaten? In de gezondheidshoek rechts. Neem jij zelf vitamines? Ja, soms vitamine D. Weet je of je hier bloeddruk kunt meten? Ja, voorin staat een apparaat. Waar kan ik hoestmedicijn vinden? Achter de balie, je moet vragen. Is er ook iets natuurlijks tegen hoest? Ja, kruidensiroop is populair. Weet je of de apotheek ook huismiddeltjes adviseert? Ja, vaak geven ze goede tips. Kun je hier iets tegen slaapproblemen kopen? Ja, lichte plantaardige middelen. Welke helpen jou? Valeriaan werkt goed bij mij. Waar staan de pijnkels? Bij de sportproducten in het middelste schap. Waar vind ik iets tegen insectenbeten? Naast de zonnebrandcremes. Weet je of dat hier duur is? Veel producten kosten rond 5 tot 10 euro. Kun je in de apotheek pinnen? Ja, bijna altijd. Marcus, heb ik nu alles wat ik nodig heb? Ja, we kunnen naar de kassa. Onderweg met bus en trein. Marcus, weet je of deze bus naar het centrum gaat? Ja, hij gaat er direct heen. Heb ik voor dit traject een loskaartje of een dagkaart nodig? Een loskaartje is genoeg. Waar kan ik een kaartje kopen? Bij de automaat naast de halte. Weet je of de automaat muntgeld accepteert? Ja, maar hij accepteert ook PIN. Is dit het juiste perron voor de sprinter? Ja, we staan hier goed. Komt de trein op tijd? Hij heeft 2 minuten vertraging. Waar moeten we uitstappen? Bij het volgende station. Moet ik hier overstappen? Ja, maar slechts 1 keer. Weet je op welk spoor de aansluiting komt? Op spoor 4. Is deze plek vrij? Ja, je kunt gaan zitten. Moet ik mijn rugzak op de grond zetten? Ja, dan hebben we meer ruimte. Weet je wanneer we aankomen? Over ongeveer 10 minuten. Moet ik mijn kaartje stempelen? Ja, voor het instappen. Waar is de stempelautomaat? Direct naast de deur. Weet je of hier wifi is? Ja, maar het is niet erg stabiel. Mag je in deze trein eten? Kleine snacks wel, warme maaltijden liever niet. Zal ik bij het raam zitten? Ja, dan heb je mooi uitzicht. Hoeveel stations gaan we nog? 4 stations. Weet je of de bus vaak vol is? Ja, vooral in de middag. Kan ik mijn fiets meenemen? Alleen op bepaalde tijden. Is er hier een scherm dat het volgende station toont? Ja, voorin boven de deur. Weet je of de trein airco heeft?
Ja, gelukkig wel. Is deze wagen rustiger? Ja, hier zitten minder mensen. Waar vind ik de nooduitgang? Achter ons, bij de deur. Weet je of je hier huisdieren mag meenemen? Ja, kleine dieren in een box. Heb ik voor de hond een extra kaartje nodig? Voor grote honden wel. Kan ik de deur handmatig openen? Ja, je moet op de groene knop drukken. Hebben we onze halte gemist? Nee, hij komt zo. Marcus, zijn we nu goed uitgestapt? Ja, we staan op de juiste plek. De weg vragen op straat. Marcus, weet je waar het dichtstbijzijnde metrostation is? Ja, rechtdoor en dan links naar het stoplicht. En hoe ver is dat ongeveer? 5 minuten lopen. Weet je waar hier een supermarkt is? Ja, 2 straten verder rechts. Hoe kom ik bij het postkantoor? Loop de straat uit en ga dan meteen links. Is het gemeentehuis ver van hier? Nee, maar 1 halte met de tram. Waar vertrekt de tram? Daar vooraan op de hoek? Kan ik te voet naar het station? Ja, maar het duurt zo'n 15 minuten. Welke bus moet ik nemen naar het ziekenhuis? Bus nummer 12. Waar is de bushalte daarvoor? Recht voor de bakker. Weet je hoe ik bij de bibliotheek kom? Ga rechtdoor en bij de 3e straat rechts. Waar is de ingang van het park? Daar vooraan naast de grote boom. Hoe kom ik bij de dichtstbijzijnde apotheek? Bij het stoplicht rechts, dan ligt zij aan de linkerkant. Is er hier ergens een café? Ja, direct achter het kruispunt. Hoe vind ik de weg naar het centrum? Volg steeds de hoofdstraat. Kan ik hier ergens parkeren? Ja, de parkeerplaats is achter de supermarkt. Waar vind ik de dichtstbijzijnde pinautomaat? Naast de bank, direct rechts van ons. Hoe kom ik bij de school? Met bus 3 of te voet 10 minuten. Waar is het politiebureau? Rechtdoor, 2e straat links. Weet je waar de bioscoop is? Ja, naast het winkelcentrum. Hoe kom ik bij dat winkelcentrum? 3 minuten rechtdoor, dan zie je het al. Is er hier een kortere weg naar de rivier? Ja, door het kleine park daar. Waar is het dichtstbijzijnde zebrapad? Hier vooraan rechts. Kun je lopend naar de brug gaan? Ja, dat is maar een korte wandeling. Hoe kom ik bij het museum? Met de metro, 2 haltes, Waar is de ingang van het museum? links van de grote trap. Weet je of er hier een openbaar toilet is? Ja, in het park, rechts naast de speeltuin. Hoe kom ik bij de universiteit? Bus nummer 5, tot op de campus. Waar vertrekt die bus? Achter het gemeentehuis. Ga ik zo de juiste kant op? Ja, je loopt precies goed. Marcus, zijn we nu op de plek aangekomen? Ja, dit is de plaats die we zochten. Bezoek op een feestje. Marcus, weet je zeker dat we hier goed zijn? Ja, dit is het juiste adres. Moet ik eerst kloppen of gewoon binnenlopen? Klop maar, dat is beleefder. Ken je hier iemand behalve de gastheer? Ja, een paar mensen van sport. Wat moet ik tegen de gastheer zeggen? Gewoon. Bedankt voor de uitnodiging. Moet ik mijn jas in de gang laten? Ja, daar hangen al andere jassen. Waar staan de drankjes? In de keuken, daar staan veel flessen. Wat drink jij vandaag? Een glas water of cola. Weet je of er ook iets warms te drinken is? Ja, thee en koffie staan op de tafel. Moet ik iets te eten meenemen? Nee, er is een buffet. Waar is het buffet? In de woonkamer op de grote tafel. Wat vind jij het lekkerst? De kleine broodjes. Is de muziek te hard voor jou? Nee, het volume is oké. Weet je waar we even kunnen zitten? Op de bank, achter links. Wil je met mij wat mensen leren kennen? Natuurlijk, we kunnen naar die groep daar gaan. Wat moet ik zeggen als ik iemand nieuw ontmoet? Gewoon. Hoi, ik ben Lotte. Weet je wie de gastheer is? Ja, de man met het rode overhemd. Moet ik hem meteen een compliment geven? Ja, hij is vast blij met een leuk compliment. Waar kan ik mijn glas neerzetten? Op het kleine tafeltje naast de bank. Zijn er hier ook alcoholvrije drankjes? Ja, aan de linkerkant van het buffet. Waar is het toilet?
Door de gang, tweede deur rechts. Wil je straks dansen? Ja, als de DJ betere muziek draait. Weet je wanneer de DJ begint? Over ongeveer 20 minuten. Moet ik de gastheer helpen? Nee, hij heeft al genoeg helpers. Waar kan ik mijn telefoon opladen? In de keuken is een stopcontact. Blijven we lang of maar kort? We zien wel hoe de sfeer is. Wil je later nog foto's maken? Ja, een paar herinneringsfoto's zijn leuk. Denk je dat er nog meer mensen komen? Ja, veel mensen zijn te laat. Marcus, heb je plezier? Ja, ik vind het feestje echt leuk. Een laatste tip. We zijn aan het einde van onze kleine taalreis gekomen. Je hebt vandaag veel alledaagse scènes gehoord en meegepraat. Ik feliciteer je met je doorzettingsvermogen. Waarschijnlijk voel je je nu zekerder bij winkelen, bestellen of de weg vragen. Voordat we afscheid nemen, herhalen we kort de belangrijkste tips voor succesvol leren. Ten eerste, luister de dialogen meerdere keren. Elk opnieuw luisteren verankert de woorden in je geheugen. Ten tweede, spreek hardop mee. Jouw stem is een belangrijk hulpmiddel bij het leren. Ten derde, pauzeer de video als je tijd nodig hebt om zinnen op te schrijven. Ten vierde, gebruik de nieuwe uitdrukkingen vandaag nog in een echte situatie. Ga bijvoorbeeld naar een supermarkt en vraag vriendelijk naar een product. Of bestel in een café met korte, duidelijke zinnen. Je zult zien, mensen reageren positief. Elke echte toepassing versterkt je zelfvertrouwen. Nu kijken we samen terug. In de supermarkt leerde je om naar havermout, rijst en chocolade te vragen. Bij de bakker kon je pistoletjes, krentenbollen en een knapperige appelflap bestellen. In het café oefende je cappuccino en appeltaart met slagroom. In de apotheek kocht je hoestsiroop, bruistabletten en suikervrije pastilles. Bij de huisarts sprak je over koorts, dosering en ziektebriefjes. In de trein zocht je zitplaatsen, liet je tickets zien en vond je perrons. Op het postkantoor begreep je expressverzending, postzegels en ontvangstbewijzen. Bij de kapper sprak je over puntjes, laagjes en een verzorgingskuur. Bij de bank opende je een betaalrekening, stortte je contant geld en installeerde je internetbankieren. Op straat kreeg je een duidelijke routebeschrijving en vond je het museum. Deze veelheid aan thema's vormt een stevige basis voor je toekomstige Nederlands. Misschien heb je gemerkt dat alle dialogen vergelijkbaar zijn opgebouwd. Elke situatie start met begroeting, dan vraag of bestelling, daarna tegenvragen en een afsluiting. Als je dit patroon onthoudt, kun je veel gesprekken vrij vormen. Let vooral op kleine beleefdheidswoorden zoals alsjeblieft, dank je, sorry en graag gedaan. Ze openen deuren en scheppen een prettige sfeer. Nu een kleine vooruitblik. Stel jezelf een dagelijks oefendoel. Misschien luister je morgen de apotheek, later de bank en weekend alle scènes. Noteer onbekende woorden in een klein schrift. Herhaal ze hardop, schrijf een voorbeeldzin en gebruik ze bewust. Zo groeit je actieve woordenschat gestaag. Denk eraan, fouten zijn toegestaan en zelfs nuttig. Ze tonen waar je nog mag oefenen. Maak je een fout, lach kort, verbeter jezelf en praat verder. Zo blijf je gemotiveerd. Ik nodig je uit de video direct opnieuw vanaf het begin te kijken. Let deze keer op klemtoon en pauzes. Probeer het tempo van de sprekers na te doen. Je zult merken dat je luisterbegrip al bij de tweede keer veel beter is. Misschien hoor je zelfs uitdrukkingen die je zojuist nog miste. Tot slot wil ik je danken. Dank voor je tijd, je energie en je moed om een nieuwe taal te leren. Taal verbindt mensen. Met elk nieuw woord gaat een nieuwe deur open naar ontmoetingen, vriendschappen en spannende ervaringen. Bewaar je nieuwsgierigheid en je leergierigheid. Dan zul je voortdurend vooruitgang boeken. Ik wens je veel succes op je verdere pad.
Blijf volhouden, spreek luid, luister aandachtig en geniet van de reis. Tot de volgende keer en tot ziens. Voordat we echt afsluiten, pak je telefoon en maak een korte geluidsopname. Lees daarin je favoriete zinnen uit deze cursus voor. Luister de opname later en let op uitspraak en ritme. Zo train je je oor en je stem tegelijk. Deel de opname eventueel met een leermakker. Wederzijdse feedback versnelt de vooruitgang enorm. Daarnaast kun je een klein succesdagboek bijhouden. Schrijf elke avond 3 nieuwe woorden erin die je gebruikt hebt. Na een maand zul je versteld staan hoe groot je woordenschat is geworden. Blijf nieuwsgierig, geduldig en positief. Ik geloof sterk in jouw blijvende leerwinst.